Daar schrijdt ze over de karavaanweg, haar passen bepalen het tempo. Onvermoeibaar is ze een Mehari gelijk. De zware kettingen lijken haar niet te hinderen. Ze draagt zelfs een paar slagen om haar arm, zodat goud niet over de grond sleept. Windstil is het en heter dan ooit iemand heeft meegemaakt. De watervoorraad is al op. De volgende pleisterplaats had al lang bereikt moeten zijn, waar het niet dat deze vrouw de opmars zo vertraagt. Wij trekken onze hoofddoeken over onze gezichten tegen de felle zon en om niet gek te worden van de onveranderlijke einder. En als dan eindelijk die oase in zicht komt, blijft het vele uren lang een trillend beeld dat in de lucht hangt als een kleurige kindervlieger aan een lang vlastouw. De bange soldaat, die het deed omdat het moest. De bloedende vogelkerst, de bladeren hangen in handjes naar beneden. De soldaat zonder wil breekt takken op bevel. Hoe een stok een geweer werd. De wijsvinger een loper. Roddelbladeren rolden we tot pijlsnelle punten en door PVC-buizen naar onnozele burgers bliezen. Bal, bom, explosieballon, vruchtenhagel, vlammenwerpers van papier. Uit onzichtbare scheden strokken we zwaarden van vuur. Ik wist wat de prijs was die ik moest betalen voor de schaarse momenten van haar liefde. Ik wist wat mijn lot was, spitsbroeders, samenzweerders. Ik, Eros van Kroton, geheimschrijver des keizers, die van zijn ouders de naam heeft gekregen van Chaos, derde kind, de kracht die het universum bijeenhoudt. Eros, de allesbindende liefde. Een van de gekken ging naar Afghanistan om met de doden zijn opleiding te betalen. Met het zakken van de zon groeien de spieren van de jongen in wiens huis ik slaap. Hij rent langs de oceaan omdat Hollywood zijn lichaam bepaalt. Ik wist voor het eerst dat een jaar een getal bezat en schreef 1990 onder elke tekening die ik gemaakt had. Mijn broer verbood mijn moeder de manke strijkplank op straat te zetten. Ik bewaarde het scherf van de eerste boek die ik zag sneuvelen. Twee melancholische kinderen die als cipiers op de huisraad letten. We huilden met het smelten van Sylvain de Sneeuwman. De vriend die dankzij de gratie van het vriespunt leefde. En we begrepen dat je nooit iets tweemaal maken kan. Onder de douche dacht ik, dit is misschien het hoogtepunt van mijn leven. Staarde naar de steeds veranderende waterregen. Verbond de druppels op de badrand met elkaar. De grootste lichamen die ooit geboren werden zwemmen in planeetdiepe wateren. Rond de kruin van de aarde dansen dubbele helixen. Het ontroerende DNA van de god Ra. Maar het zou nooit ontroeren als zij het niet zag. Een blinde zonnestorm. Ik leg haar op het gras, plant de bomen die ze droomde, de blauwe bloemen en vlecht een beekje onder de bloesem door. Ik ken die dingen. Binnen in de aarde, de echo van de zon. We zien het hartje kloppen. Empathische dieren verzamelen zich fladderend, krabbelend en vol verwachting rondom de buik. Is schoon, alle tranen blijven zich herhalen in de dampkring. Waar het hart ongeboren is, leven de tegenstellingen in afschrikwekkende eenzaamheid. De vliezen barsten, een zondvloed, vulkanen baren de nieuwe aarde, 3 dagen duisternis voor de baby haar ogen opent. Ja, Roberta Petzold.